heren, de kampioen van Nederland 2013 is Maurits Verhoeven op de tweede plek. Welke deze dames en heren, we willen presenteren. Ja, eerst zo enige jongen zitten, dat staat nog leuk. Maar ja, de oude die heeft toch maar zelf weer plaatsgenomen in de Koopvereniging en weet Maurits dus te brengen naar het gas. Ja, jongen, dat is de reacties van de meesten al dat er eigenlijk super rond is. Nou ja, unanieme beslissing. Dat is helemaal mooi. Dus, beter. Ik ben zo tevreden en ik vind het geweldig waarom uit de maatje. Ik had al vaak hand vroeger met Ulke. Maar dit na je hinder. Nou, mijn hele seizoen is in één keer goed. Wat een handje en een hand lukt